Amsterdam is van oudsher verbonden met bier. Hoppenbier in de middeleeuwen, dan krijg je stapelmarkt uit Amsterdam. Heineken is natuurlijk begonnen in Amsterdam. En als je nu om je heen kijkt, kijk op de tap, kijk in de supermarkt. Zo ontzettend veel verschillende bieren, veel nieuwe brouwerijen in de stad. Dus eigenlijk het moment om een tentoonstelling over Amsterdam en bier te maken. Proost, proost. Het gaat niet echt alleen maar over bier, het gaat over heel veel meer. In de tentoonstelling hebben we ervoor gekozen om de geschiedenis eigenlijk te vertellen in omgekeerde volgorde. Dus we beginnen in het heden, wat je nu ziet, wat je opvalt, en dan teruggaan in de geschiedenis. De jaren 80, dat is dus eigenlijk het begin van de huidige bierrevolutie. Met al die kleine nieuwe brouwers, met al die bijzondere bieren. Waarvan je soms afvraagt van, wat is het precies? Dan natuurlijk zo een beetje rond 1900. Dat was de opkomst van de pils. En ook het begin van Heineken, de wereldspeler. En dan helemaal terug naar het begin van de geschiedenis van Amsterdam. Begin 14e eeuw. Dat Amsterdam eigenlijk nog een dorpje was. Maar dat ze de rechten kregen voor de invoer van hoppenbier uit Duitsland. En dat is ook een beetje het begin van Amsterdam als stapelmarkt. En eigenlijk ook een beetje het begin van Amsterdam als bierstad. Hoe doe ik dat, een tentoonstelling of zo'n groot verhaal? Ja, dat is best nog wel ingewikkeld. Nou, ten eerste natuurlijk samen met Edo die biergeschiedenis induiken. Nou, fijner was dat Edo natuurlijk al een boek erover geschreven had. Dan je eigen collectie bekijken. Wat hebben wij zelf allemaal van collectie rondom bier? Verleden, maar ook het heden. Met allerlei partners in de stad. Dus de Heineken collectie bijvoorbeeld. Maar ook uit andere musea als het Mauritshuis, het Tegelmuseum in Otterlo. Nou, zo verzamel je uiteindelijk een collectie bij je verhaal. En waar we ook gebruik van hebben gemaakt is de collectie van brouwers. Al die objecten vertellen een verhaal. Zo krijg je een tentoonstelling van vijf zalen. Er zit heel veel rondom bier. Bijvoorbeeld de geschiedenis van belasting binnen Amsterdam is nauw verbonden met bier en andersom. Nou ja, goed, en zo kun je maar doorgaan. De verhalen zijn eindeloos. We zijn bij veel brouwers geweest, onder andere bij Poesiat en Kater. Het leuke is, zij hebben de receptuur van de Van Vollenhoven stout, die ze dus ook nog brouwen. En daar is ongelooflijk veel kennis van dat type bier. Hele oude vriend van me. We hebben hier natuurlijk een hele mooie collectie en het museum heeft een aantal dingen daarvan heel graag willen hebben. En dat zijn zoals altijd bij een brouwerij, is dat oud glaswerk en oude flessen. En ik heb hele mooie oude flessen van Vollenhoven. Maar wat misschien het leukste is, dat Van Vollenhoven stout, dat werd in 1880 werd het op de markt gebracht door Van Vollenhoven en werd meteen het grootste bier van Nederland. Als een heel gezond bier, wat bijvoorbeeld bij vrouwen goed was voor het zog. Dat is een absolute onzin. Oké, ik neem een slokje bier. Nou, dat zie je dus ook in de tentoonstelling. Het is echt ondenkbaar in deze tijd, maar het is wel heel erg leuk om dat soort... ja, gekke kleine documenten dan tegen te komen. Behalve cultuurhistorie hebben we ook beeldende kunst in de tentoonstelling. In elke zaal hebben we een hedendaagse kunstenaar. Die reflecteert eigenlijk op het verhaal van die zaal. Zo hebben we Erik van Lieshout, VNB. Gijs Asman. Gijs Asman. Mark Bell. Nou, zo proberen we in elke zaal hebben we een installatie of een kunstwerk van een kunstenaar nu. Nou, voor de tentoonstelling zijn we ook bij de Bierkoning geweest. We zijn bij de Bierkoning, een van de oudste bierwinkels van Amsterdam en misschien wel van Nederland. Nou, we hebben gesprekken gehad met de mensen van de Bierkoning. En het leuke is, ze hebben op hun wand in de winkel hebben ze allemaal posters van jaren terug aan de muur hangen. Nou, nu is het een hele kale wand, maar er zijn hier mensen van het Amsterdam Museum geweest en die hebben eigenlijk deze wand meegenomen. Die was helemaal volgeplakt met posters. Van bier in Nederland. Ja, als archeologen hebben die uit elkaar geplukt en uiteindelijk hebben die gebruikt voor een element in de tentoonstelling. Posters van brouwerijen, van nieuwe bieren, van festivals. Er zijn altijd wel toffe posters en je ziet heel erg een groot verschil tussen brouwerijen. De ene is een stuk creatiever dan de ander. Oh man, the mountains come on up. Ja, als je een tentoonstelling hebt over bier, moet je natuurlijk ook een eigen bier hebben. Dat kan niet anders. Dus we hebben in samenwerking met Brouwerij Troost hebben wij een bier geselecteerd om daar het Amsterdam Museum bier van te maken. Nou ja, het is wel zo leuk om je eigen bier te kunnen schenken natuurlijk.
dat zijn er twee geworden. Een Virgin IPA met 0,5 alcohol en een New England IPA. En die hebben we in een blikje gestopt. Lekker, een beetje raar, maar niet zo dat het alleen maar voor de fijne is. Er staat ook wel pils op de tap, maar verder drinkt 3/4 van de mensen drinkt een craftbrew, snap je? Dus drinkt een poes uit een kater of een brouwerijt ei of de praal of dik voor wat. Iedereen drinkt nu die andere bovengisten, de bieren. Dat is de hype. Dus wat dat betreft is het heel goed dat deze tentoonstelling er komt.